Hele goede middag. Ik wil even nog terugkomen op het volgende. Ik kreeg een vraag van iemand die hier lid is, een abonnee. En die vroeg mij hoe het zit met, zeg maar, de kaarten optellen. De kaarten optellen, aftrekken en wat er dan uitkomt. Ik moet zeggen dat het was moeilijk om, zeg maar voor ons, voor haar om uit te leggen wat ze precies bedoelde, want ik begreep haar niet goed. Maar daarom dacht ik ga er een filmpje aan besteden, want dat is misschien handiger om het uit te leggen. Het kan zijn dat jij ook denkt van ja, ik begrijp het ook niet, of ik vind het moeilijk, of wat logisch is, want ja, zeker als je nog niet zo lang met de kaarten werkt, kan ik begrijpen dat je het moeilijk vindt. En zeker met de Expanded Lenormand, want ja, dat gaat tot 44, hoe doe je dat dan? Dus ik ga even een kort filmpje erover maken. Mocht jij deze zeggen van joh, ik heb behoefte aan een langer filmpje en meer met dat er echt kaarten zo, hè, dat je mijn gezicht niet ziet, maar wel de kaarten. Ik maak er een lang filmpje van. Ik doe het graag voor je, zeg het me. Maar alleen als de animo voor is. Nou, laten we zeggen, je hebt je trekt kaart 25. De ring. En je gaat optellen. Hè? Je wil graag ook weten wat de verborgen kaart is. Want het gaat hier om, wat is de verborgen kaart? Want daarom tel je op en trek je af. Want anders hoef je het niet te doen. Maar het is altijd heel leuk om de verborgen kaart te weten. Want die geeft altijd een nuance aan waar het allemaal op slaat. En vaak denk je ook van, tuurlijk denk je dan, nou is het verhaal helemaal compleet. Dus het maakt het, als bijvoorbeeld in een boek waar je alleen tekst hebt en je hebt er plaatjes bij, dan maken die plaatjes net af wat de reading is. Het is echt leuk om de verborgen kaart te zoeken. Dus het gaat om de verborgen kaart. Nou, laten we even een voorbeeld nemen met 3 kaarten. Je trekt nummer 25. De ring. Daarnaast trek je nummer 22. De weg. Die tel je bij elkaar op. Waarom? Omdat je de verborgen kaarten wil weten. Je trekt niet af. Er valt niks af te trekken. Want deze kaart is niet hoger dan 36. Nou is de allereerste beginkaart, hoe hoog die ook is, daar trek ik nooit iets van af. Daar kom ik zo nog even op. Nou, je hebt 25 en 22. Dus je doet 25 plus 22 is 47. Maar 47 is hoger dan 36. En je moet altijd 36 ervan aftrekken. Dus als je in dit geval 22 en 25 is 47 min 36. Altijd. Nou, dat trek je bij elkaar af. En dan hou je 11 over. Dus de verborgen kaart is in dit geval 11. En 11 kan je dan weer kijken van waar staat het voor. Dus dan kom je uit op 11. Nou ja, in dit geval de roede. Dus dan is de verborgen kaart de roede. En de roede zegt weer bijvoorbeeld iets over strijd, ruzie, stress, angst, weet je wel. Dus daar kan ook voor een persoon staan, voor een jong persoon. Dus de verborgen kaart is 11. Goed. Heb je dus die 3 getallen en trek je daar nog een kaart bij, hè? Dus dat je dus 11 hebt. Je hebt 11, hè? Dat was de kaart, de verborgen kaart. En je trekt daarbij 13, het kindje, tel je weer op. 14, 24. En daar komt dan uit weer het hart. Dus, snap je? Ja, het is misschien moeilijk om te begrijpen. Ik denk dat het beste is om sowieso ook aan mee te gaan werken. Ga er gewoon mee aan de slag. Wat wel zo is bij de Expanded Lenormand, ik had ook weer een hele goede vraag, ook van iemand die dit volgt, een leuke meid. En zij vroeg me, en dat vond ik een hele goede opmerking, de kaarten gaan natuurlijk, normaal gesproken gaat altijd tot 36. Daarom doe je ook altijd 36 ervan aftrekken. Ook al heb je de Expanded Lenormand, die tot 44 gaat, je trekt altijd 36 van de kaarten af. Altijd. Omdat dat gewoon de ouderwetse Lenormand manier is. Dus laat je niet in verwarring brengen.
Dan heeft natuurlijk ook de uitspanning normaal. Ja, die gaat tot 44. Dat weet je, als jij hem zelf hebt. En dan denk je, ja, hallo, hoe moet ik dat doen? Nou, mijn beginkaart, als dat een 44 is, of een 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, hoger dan 36, dan tel ik daar niet eerst 36 vanaf. Dus dat is gewoon 44, klaar. Dan, de tweede kaart is 23, dus dan is het 44 plus 23, want ik wil zeggen, de eerste kaart trek ik nooit 36 vanaf. Dus die tel ik op. Dus is het 67. En van die 67, daar haal ik weer vanaf. En dan wordt het 21. De bergen. Dat is de verborgen kaart. Even in een notendop. Even snel. Ja, ik werk nu met al heel lang met verborgen kaart. Ik doe hem niet altijd. Ik doe hem niet altijd. Als ik weinig tijd heb, doe ik hem niet. En heb ik meer tijd en wil ik graag iets meer weten over de kaart, omdat ik het niet helemaal duidelijk heb, want dat kan ook. Vaak vind ik het ook leuk om te weten wat de verborgen kaart is, maar vaak heb ik het ook niet helemaal duidelijk. Dan wil ik ook wel zeggen dat ik denk van, oh ja, dat wordt het weer wat helderder. Dus de verborgen kaart kan je ook goed gebruiken om dingen te begrijpen. Ik zal hier nog even onder de URL zetten van het filmpje wat ik over de verborgen kaart al heb gemaakt. Zodat je dat ook kan zien weer. En ik kan me heel goed voorstellen dat je denkt, ja, ik begrijp het gewoon niet. Misschien heb je al een voorbeeld van iets wat je niet begrijpt. Want degene die het wilde weten, die had het over -4. En toen dacht ik van, ik begrijp niet wat ze daarmee bedoelden. Want het is altijd of optellen en dan op een gegeven moment trek je het af, maar dan heb je geen -4, want dan het is altijd plus, het is altijd gewoon 4, weet je wel. Dus daar kan ook een verwarring uit ontstaan zijn. Maar in ieder geval, mocht je denken, ik heb behoefte aan een wat langer filmpje en gewoon alleen met de kaarten, dat ik het nog wat uitgebreider uitleg aan je. Of dat je denkt, nou, ik wil gewoon zelf iets weten over de verborgen kaart en het optellen, aftrekken, zet het hieronder. Dan kan ik er wel wat mee. Dus op zich vind ik het leuk om te doen, maar ik laat het even aan jou of aan jullie over of hier behoefte aan is. Als er geen behoefte aan is, dan kan ik weer wat anders doen. En misschien denk je van, joh, dit weet ik allemaal wel, maar ik weet nog iets niet. Dan kan ik er ook een filmpje van maken. Was die weer leuk? Ik zou zeggen tot ziens weer.